En de klokken, stationen voor u. Boom, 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 boom. Bang, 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 bang. Boom, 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 boom. Wayo, daar ben ik weer. Dit zag je in mijn vorige vlog. Ja, ik ben Salah, ik kom uit Syrië. Ja. En wij hebben veel moeite om taal te leren. En ik heb wel de oplossing wel gevonden. Wij willen graag eerst meer praktijk. En wij willen graag meer stageplicht, en minder theorie en meer praktijk. Volgens mij heeft de overheid er is veel voor te doen. Wat je zegt lijkt me heel logisch. Ja, maar wij hebben echt weinig bijbaan Leeuwarden of van Friesland om te vinden. Vert, werk aan de winkel. Als je nou even gewoon maandag even belt, of bellen we jou. Ja. En dan kom je even langs, dan ga ik even kijken wat we kunnen doen. Hallo mensen, vandaag mijn afspraak bij de burgemeester in deze locatie en wij gaan zien wat gaat gebeuren. Hey Salah. Hoe is het met je? Goed met jou? Ja? Ja. Fijn dat je er bent. Mooi. Wil je een kopje koffie of water? Nee, hoef ik niks. Er is helemaal niks. Nou, dat is goed dat je niks wil. Hey, dat was wel leuk eigenlijk. Mensen, wij hebben met de burgemeester wel gepraat en hij heeft wel mijn advies gehoord. En wij gaan zien wat hij gaat voor ons betekenen of voor ons wil doen. Dat gesprek is nu 1 maand geleden en ik heb nog niks van hun gehoord. Het is echt waardeloos. Maar er is ook goed nieuws. Hey, ik heb werk bij de HEMA. Nou, wij kregen op een gegeven moment een mailtje vanuit het hoofdkantoor van bekijk de vlog van Salah even. Dat is best wel een grappig filmpje en misschien is Salah ook wel een jongen die bij jullie kan komen werken. En toen zeiden wij inderdaad, nou wat grappig, we nodigen hem uit voor een sollicitatiegesprek. En Salah is toen bij ons eigenlijk als magazijnmedewerker aan het werk gegaan. Ja, leuk. Mooi toch? Nu hoef ik maar alleen 1 ding te doen. Dat is een Fries leren vriend. En daarom ga ik met mijn schakelklas in het Fries een liedje zingen. 1, 2. En de klokken, stationen voor u. Zij sturen thuis. Wachten. Zij sturen thuis. En de Klokken, stationen